Goedendag, daar ben ik weer, Rens, dijkbeheerder bij waterschap Rijn en IJssel. Ik ben vannacht aanwezig in de tunnel Pankan, zoals die heet. Dat is de spoortunnel in de Betuweroute die onder onze dijk en onder de dijk van waterschap Rivierenland doorloopt. Die tunnel is dus in feite een gat in de dijk en die kan in geval van hoogwater of andere calamiteiten afgesloten worden met die grote rode deur die je achter mij ziet. Er zijn twee tunnels, dus twee rode deuren. Dat noemen ze hier de waterkeringen in die tunnel. Die kan dichtgezet worden om de tunnels af te sluiten als de omstandigheden daarom vragen. Vannacht ben ik bij een zogenaamde semi-sluiting. Dan test ProRail de installatie om te kijken of dat ding werkt. En af en toe, meestal één of twee keer per jaar, ben ik aanwezig om te kijken of ProRail en de aannemer van ProRail die installatie voldoende in de vingers heb, zodat ik als dijkbeheerder weet dat het veilig is en dat die tunnel te alle tijden gesloten kan worden. Tot later.